Dit is de poederdoos van mevrouw Frank. Die heb ik nog kunnen redden, zal ik maar zeggen. Hè. Kijk eens hoe mooi die is. En ze is nog zo gebleven zoals ze was. Ik heb er niets aan veranderd. Ik heb ze natuurlijk nooit gebruikt. Zelfs de rouge zit er nog in. De poeder. Hier was de lippenstift. Hier een klein watje voor je lippen af te vegen. En hier was de grote spiegel. Een hele mooie geslepen spiegel. Beeldschoon, hè? Prachtig. Dat is natuurlijk voor mij zeer waardevol. En dit is dan het kapmanteltje wat ik op het allerlaatste ogenblik van de kapstok heb gerukt. Van Anne. Na de inval? Na de inval. Ik heb het nooit gewassen. Ik heb het zo gelaten. Dus er zijn wel enige vlekken door de tijd gekomen. Maar het is het originele kapmanteltje dat Anne altijd gebruikte, 's morgens en 's avonds, om de haar te borstelen. Want dat moest natuurlijk perfect zitten bij Anne. Ik bewaar dat zolang ik kan. En wat er dan gebeurt, nou ja, dat zullen we zien. En dat was een schoenovertrek die Anne gebruikte wanneer ze vroeger op reis gingen. Dan deed ze daar de schoenen in. En die gingen dan in de koffer, opdat de kleren niet beschadigd werden. Nee, dat heeft ze zelf geborduurd. Leuk, hè? Vind je het goed als we samen even in het achterhuis gaan kijken? Dat vind ik uitstekend. Dat kan. Ja, mevrouw Gies, voor u de boekenkast openmaakt. Hier heeft u gewerkt van 1933 tot 1947. Ook de hele oorlog. Wat voelt u nu als u hier weer terugkomt? Daar komt weer alles in herinnering. Dat wel. Het is alsof ik hier toch eigenlijk thuis hoor. Je kent de weg. En moeilijk is het soms om te weten dat de mensen er niet meer zijn. Dat wel. Miep is als 11-jarig meisje vanuit Wenen naar Amsterdam gekomen. Hier, in 1933, is ze 24. In datzelfde jaar 33 gaat ze werken voor Otto Frank. In juli 1941 trouwt Miep met Jan Gies. Otto Frank is bij het huwelijk aanwezig, samen met zijn dochter Anne. Een jaar later, juli 1942, besluit Otto Frank onder te duiken. Samen met zijn vrouw Edith en hun oudste dochter Margot en de jongste, de net 13 geworden Anne. Later duikt ook de heer Van Daan onder in het achterhuis. Samen met zijn vrouw en hun enige zoon, Peter. Ten slotte wordt dokter Dussel de 8e onderduiker op de Prinsengracht. Na de oorlog zit Otto Frank hier te midden van zijn medewerkers. Links Miep Gies en Joop Koophuis. Rechts Victor Kralen en Elly Vossen. Otto Frank is de enige van de 8 onderduikers die de oorlog overleeft. De Duitsers vallen het achterhuis binnen op 4 augustus 1944. Die 4 augustus beleef ik ieder jaar hetzelfde. We staan op, we zijn zo rustig mogelijk.
kijken de hele dag niet naar de klok. Doen wel ons werk. En tegen 1:05, dat voel je dan wel. In de namiddag, dan weten we, dan was het voorbij. En dan zijn we weer tamelijk gewoon. Dat is het enige wat ik u daarvan kan zeggen. De dag is natuurlijk zeer emotioneel, want we weten precies ieder uur wat er gebeurd is. Dat is de 4 augustus. Dat is de 4 augustus, ja. Over de andere dagen van het jaar schrijft u de laatste zin van het laatste hoofdstuk. Er gaat geen dag voorbij dat ik niet om hen treur. Ja, dat is juist. Geen dag gaat er voorbij of we denken aan ze. We kunnen het niet vergeten. En doordat we aan ze denken en doordat we zoveel hebben moeten vertellen, door al die jaren heen nadat het dagboek is uitgekomen, blijft het voor ons helder. En leven we met ze mee. We kunnen het niet vergeten. Ze zijn ons zo dierbaar geweest. Woensdag 8 juli 1942. Lieve Kitty. Margot stopte haar schooltas vol met schoolboeken, haalde haar fiets uit de stalling en reed achter Miep aan weg naar voor mij onbekende verte. Die maandagochtend, het stroomde van de regen en dat vond ik wel gunstig. Want er waren zo weinig mogelijk soldaten op straat. We fietsten snel naar de Prinsengracht. Margot vroeg niets. Aangekomen daar, ik deed de deur open van het magazijn. We zetten onze fiets naar binnen, sloot het magazijn weer af, maakten het kantoordeur open en gingen we naar boven. En ik loodste haar direct naar de onderduikplaats, zonder een woord te spreken. Was u daar een keer geweest? Ja. Dat was natuurlijk toen meneer Frank ons eigenlijk alles had verteld wat er ging gebeuren. Toen zijn we naar boven geweest en hebben alles gezien hoe het ingericht was. Tenminste, zover als het kon. Er werd alles neergeplaatst en later hebben ze het natuurlijk allemaal goed verzorgd. En later zijn de anderen gekomen? En tegen 11:00, toen kwamen meneer Frank, mevrouw Frank en Anne. Die gingen naar boven. Die gingen direct door naar boven. Die wisten wel de weg. En toen was de familie bij elkaar. Daarna ben ik even naar boven gegaan en heb gevraagd wat ze nodig hadden. Het lijstje voor de boodschappen. Ben weer naar beneden gegaan en heb ze alleen gelaten. Want ik zag wel, mevrouw Frank en Margot, ja, die hadden het niet meer. Die zaten stil te kijken, wezenloos eigenlijk. Dat was vreselijk. Dus ik ben gauw weer weggegaan en heb alles gehaald wat ze nodig hadden. Hoe was Anne de eerste tijd? Anne was dus altijd even opgewekt, vrolijk. Zo te zien had ze het absoluut niet moeilijk. Zij was eigenlijk degene die het leven in de brouwerij bracht, hè. Ze was heel opgewekt. Hoe het dagelijks leven in het achterhuis was, dat kunnen we lezen in het dagboek van Anne. Kunt u beschrijven hoe voor u het dagelijks leven was met betrekking tot het achterhuis? Kijk, we hadden allemaal natuurlijk onze taak. Ellie, meneer Koophuis, meneer Kralen en ik. Mijn taak was 's morgens het eerste naar boven te gaan om de boodschappenlijst te halen. Dan ging ik naar boven en dan stonden ze allemaal op een rijtje. Anne voorop. Dit vond ik altijd een vreselijke aanblik. Want je voelde zo de afhankelijkheid die de mensen van jou hadden. Ze waren op jou aangewezen. Ze zeiden geen woord, vroegen niets. Alleen Anne.
Dat was degene die vooraan stond. En die zegt, en Miep, heel gewoon, ongedwongen, wat is er voor nieuws? En dat was natuurlijk altijd een vreselijk ogenblik voor mevrouw Frank. En dan zei ze in het Duits. Want als mevrouw Frank emotioneel werd, dan begon ze in het Duits. Zei ze, bitte Anne, zij niet zo voorluid. Want ze wist wat daarop volgde met mevrouw Van Daan. Dat gaf natuurlijk weer trubbels. Dat wisten wij wel, zo ongeveer. Maar hoe alles zich daar afspeelde onder deze twee families, dat lieten ze ons nooit blijken. Want we kregen de indruk zo dat ze ons in geen enkel opzicht nog meer wilden belasten. Mevrouw Frank, kan ik wel zeggen, was de bescheidenheid in eigen persoon. Ik kreeg de boodschappenlijst wel en dan vroeg ik altijd nog aan de dames, u weet hoe dat gaat, heb je nog iets nodig van de apotheek of wat ook. Zeg me dat dan, hè. Nou, mevrouw Van Daan die had altijd wel het een en ander nodig, hè. En mevrouw Frank had natuurlijk ook wel eens wat nodig. Maar dan was het altijd achteraf, Miep, nur wenn es die unbedingt, het is niet unbedingt nötig, nur wenn es dir möglich ist. Dan dacht ik bij mezelf, mens nog aan toe, ik vraag het toch aan je. Ik doe het toch met plezier voor je. Maar die bescheidenheid van mevrouw Frank, dat was soms werkelijk pijnlijk voor me. Echt waar. Dinsdag 20 oktober 1942. Lieve Kitty. Intussen hadden we maandag veel plezier. Miep en Henk hebben bij ons overnacht. Margot en ik waren voor 1 nacht bij vader en moeder komen slapen, zodat het echtpaar van Santen onze plaats kon innemen. Ja. Het eten smaakte heerlijk. Hoe was dat? Nou, dat was natuurlijk heel gezellig. Ze maakten eerst een etentje voor ons klaar. We hebben gezellig en allemaal bij elkaar. En dan had je eigenlijk net het gevoel alsof je vrij was met de familie rondom de tafel. En nadat we hadden gegeten en afgewassen, gingen de mannen bij elkaar zitten roken en praten over de politiek. En wij vrouwen onder ons. En dan gingen we naar bed. En dan sliepen wij in de kamer van Anne. En Anne sliep voor die nacht bij haar ouders. En ik kan u zeggen, ik heb geen oog dicht gedaan die nacht. Want toen voelde ik eigenlijk wat onderduiken betekende. Er viel een soort druk op je. Eigenlijk een angst. Je voelde de opgeslotenheid. En ik dacht, nou, morgen ben ik weer vrij. Dat was mijn indruk. Ik was blij dat het weer ochtend was. Maar dat heb ik ze natuurlijk nooit verteld. Ik heb ze altijd verteld dat ik dat heel fijn vond en heel gezellig. En ja, Anne was er natuurlijk erg blij mee, want ze kon de hele avond met me praten en vragen en vragen. Kijk, hier zat een haak. En daarmee zat de kast vast. En dat tilde ik gewoon zo op. En dan ging de kast open. Die handvat zat er ook nog. Ik maakte de deur open. Oh ja, en hier is het hoge opstapje. Dat is het hoge opstapje met dat ding wat ons vreselijke kopstoten heeft gekost. En daar ging ik naar binnen. Naar de kamer. Dit is de kamer van de familie Frank. Wanneer ik boven kwam, ging ik niet altijd het eerste hier. Want ik had mijn boodschappen natuurlijk. Of ik moest het boodschappenlijstje halen. Dat ging ik helemaal naar boven. Maar ik wil u hier eventjes laten zien
hoe het hier ingericht was. Hier stond het bed van meneer Frank. Die kant mevrouw Frank en daar van Margot. Bij het raam was een klein tafeltje met een stoel. In het hoekje was een kleine kachel. Of die gebruikt werd, dat kan ik u niet precies zeggen. En daar zat Anne dan aan te schrijven. Niet altijd, want ze zat ook wel eens aan het bureautje te schrijven. Dat heeft u zeker wel gelezen. Hè? Over Anne gesproken en het schrijven. U heeft haar een keertje betrapt, hè, bij het schrijven. Hoe ging dat? Kijk eens, we wilden de mensen zoveel mogelijk een plezier doen. Ze de nare tijden door te halen. Hè? En op een middag zei ik tegen Ellie, het was warm. Ik was klaar met mijn werk. Ik zei, ik ga even naar boven, even een praatje maken. Goed, zegt ze. Ik ging naar boven en kwam hier binnen. Maar door het licht van buiten was ik een beetje verblind. Ik kon niet zo goed meer zien. En toen keek ik zo'n beetje rond. En ineens zag ik Anne bij het tafeltje zitten. Heel ingespannen schrijven. Ik stond stil. Ik denk, ja, wat nou? En ineens zag ze me, keek ze me aan. Met een ontzettend vijandige blik. Ik schrok ervan, want zo kende ik Anne niet. Ik bleef stokstijf staan. Maar haar moeder, die had de deur beneden gehoord. En die kwam binnen en die zag ons staan. Als het ware als twee kemphanen tegenover elkaar. En ze wilde de situatie redden, dat voelde ik wel. En haar dochter beschermen. Toen zei ze, ja Miep, wij hebben een dochter die schrijft. Nou, of ik dat niet wist. En Anne keek me aan, sloeg het boek dicht. Hooghartig keek ze me aan. Zei ze, ja, over jou schrijf ik ook. Ik denk, ja, nou moet ik wat zeggen. Ik zeg, nou, dat zal wat moois worden. En ik ben weggegaan. Direct naar beneden. Niet meer naar de vandaansboven. Want ik was zo geschrokken van de aanblik. Zoals het kind me aankeek. Dat ik naar beneden ben gegaan. Ik heb tegen niemand wat gezegd. Maar ik kon het de hele dag niet meer verwerken. Het is later natuurlijk overgegaan. We hebben er niet meer over gesproken. Maar dat was de dag dat ik haar werkelijk heb gestoord bij het schrijven. En haar moeder, die wilde haar natuurlijk altijd beschermen. Dat ze de rust had om te schrijven. Dit is de kamer van Anne, hè? Ja. U ziet, hier heeft ze al de plaatjes opgeplakt die haar vader mee heeft genomen in de onderduik. Dat was natuurlijk een geweldige verrassing voor haar. Die had hij al meegenomen? Die had hij meegenomen, dat was een verrassing voor haar. Daar was ze heel erg blij mee. Die is ze allemaal opgeplakt om het zo gezellig mogelijk te maken. Hier stond een klein tafeltje met een klein opstandje waar je wat in kon doen. En daaraan zat ze ook te schrijven. Later ook, toen meneer Dussel hier was, werden de tijden wel verdeeld. Anne had zoveel tijd en hij had zoveel tijd voor te studeren. Hier was het bed van meneer Dussel. En hier was de bank waar Anne op sliep. Dus het was hun gezamenlijke slaapkamer. En hier vandaan kon ze ook En hier vandaan de kastanjeboom zien? kon ze de kastanjeboom zien. Ik denk dat ze hier vaak dromend heeft zitten kijken. Hoe mooi het was. Al haar gedachten heeft opgeschreven. Ach jee. Dat was een schat, was het. Echt waar. Leuk kind, mooi kind.
verzorgd kind. Ze verzorgd, ze zeer, vooral de haar, dat moest perfect zitten. We horen de Westertoren slaan. Die kunnen we hier vandaan net niet zien, maar wel boven. Vindt u het goed om nog even mee naar boven te gaan? Wij gaan naar boven, ja. Nu zijn we een verdieping hoger. Ja. Wat was deze kamer? Dat is de kamer van de familie Vandaan. En tevens ook de keuken en de eetkamer van allemaal. In het midden stond de tafel en daar werd aan gegeten. U ziet hier het aanrecht. Hier stond het fornuis. Dit kacheltje was er ook. En dat werd alleen maar gebruikt om het afval te verbranden. Maar dus in deze kamer bleven 8 mensen meer dan 2 jaar overdag, elke dag, dag in, dag uit. Ja, 's morgens begonnen dan met het ontbijt, de lunch en het avondeten. Dat werd hier gebruikt. En dan ging ieder naar zijn kamer. Dan konden ze weer naar beneden? Dan konden ze weer naar beneden gaan, maar overdag moest het natuurlijk heel zachtjes gebeuren. Hè. En de kamer hiernaast, mogen we daar nog even naartoe? Daar kunnen we heen naartoe gaan. Dat is de kleine kamer. Dat is de kamer van Peter. Hier was Peter zijn bed. Hierboven hing zijn fiets. En dat was eigenlijk alles. Meer was er niet. Anne schrijft op een gegeven moment over... Miep is net een pakezeltje. U moest 11 monden voeden. Ja. 8 mensen in het achterhuis. En 3 thuis. Maar daar hadden we nog een hondenduiker. Want u had nog een onderduik. Maar dat wist de Prinsengracht niet. Dat was te gevaarlijk. Dan zouden ze angstig zijn geworden. Dat hebben we altijd verzwegen. Maar hoe bent u erin geslaagd om die 11 monden te voeden in de oorlog? Nou ja, eigenlijk had ik soms het gevoel dat ik op roof uitging. Kijk eens, mijn taak was de slager en de groenteman. Ellie had de melkboer en de bakker. Had u extra bonnen? Want u had eigenlijk bonnen voor 2 personen. En de Dat andere moet u 9 allemaal- bonnen, die waren... Dat moet u aan mijn man vragen. Die zorgde voor daarvoor. Want die had ook zijn toen taak. ze zijn ondergedoken, hadden ze natuurlijk geen mogelijkheid meer om nieuwe bondkaarten te halen. Maar aangezien ik dus ook later dan zogenaamd in het verzet zat. Nou, zo. Ja, goed, zo noem ik het maar. Maar toen heb ik dus ook gezorgd voor bondkaarten. Ik kreeg dus voor het aantal personen, ik kreeg een paar kaarten minder, maar zeker elke keer had ik dus 5 nieuwe bondkaarten voor ze. En wat ik dan nog tekort kwam, dat kocht ik dus bij mij in de Jordaan, de Zwarte Markt. Dat was zijn taak. Vrijdag 20 november 1942. Lieve Kitty. Toen Miep af en toe iets losliet over het verschrikkelijke lot van een kennis, begonnen moeder en mevrouw Vandaan elke keer te huilen, zodat Miep het beter vond helemaal niets meer te vertellen. Ja, ik heb het geminiceerd, hè. Niet alles verteld meer. Want de mensen voelden zich toch gedeprimeerd. Ik zag het. Maar Anne wilde het weten. En na de hand hebben we natuurlijk wel gezien uit haar dagboek wat ze daarmee heeft gedaan. En wij dachten, nou ja, een kind houdt een dagboek bij, verder niets. Niet te weten dat ze zo intelligent was. Vindt u het goed als ik in deze kamer met u praat over de 4 augustus 1944? Ja. Om te beginnen, het was een gewone dag. Ik ging, toen ik op het kantoor kwam, het eerste naar boven, haalde de boodschappenlijst en beloofde later zo gauw mogelijk terug te komen. Ik ging naar beneden
ongeveer 11 uur werd de deur opengemaakt in het kantoor. Kwam er een man binnen, een Hollander, een revolver in de hand en op ons gericht. En beval zitten blijven, niet bewegen en geen woord. Nou, u begrijpt wel, daar schrokken we geweldig van. Meneer Koophuis keek me aan. Hij zegt, Miep, het is zover. Ik heb toen direct mijn bondkaarten, mijn geld bij elkaar gedaan. Want ik wist, mijn man kwam tussen de middag bij ons lunchen. En ik wachtte op hem. Hij kon ieder ogenblik komen. En ja hoor, daar kwam hij. Ik vloog naar de deur toe, gaf hem de bonnen. Ik zeg, Jan, het is hier mis. Het gaat geen zin om nog meer mensen erin te betrekken. Hè? Hij meteen weg. En toen zagen we Ellie ineens, die had het heel erg kwaad. Toen zegt meneer Koophuis, kijk Ellie, hier heb je mijn portefeuille. Breng die naar de drogist op de Ladygracht. Dat is een vriend van me. En bel mijn vrouw op en zeg wat hier aan de gang is. Ellie ging weg en kwam niet meer terug. Dus een teken dat er niemand voor de deur stond op wacht die eventueel je tegenhield. En toen keek meneer Koophuis mij aan. Zegt hij, Miep, het is voor jou ook nog tijd, je kunt gaan. Ik zeg, nee, ik blijf. Ik kan niet. Even later werd meneer Koophuis geroepen door de Gestapo of wie dat was daarachter. En ik zat alleen. Dat heeft een hele tijd geduurd. Wat zich hier allemaal afspeelde, dat kan ik u niet zeggen, want daar ben ik niet bij geweest. Na verloop van tijd, toen ging de tussendeur open tussen ons kantoor en het kantoor van de heer Kralen. En daar zag ik iemand staan, die gaf de sleutels van het huis aan meneer Koophuis en zei, bitte geben Sie die Schlüssel an das Fräulein. Dus kreeg ik de indruk dat ze niet dachten dat ik er nog bij was in het complot. Koophuis kwam naar me toe, deed eerst de deur achter zich dicht, drukte me de sleutels in de hand en zei tegen me, Miep, zie dat je eruit blijft. Red wat hier te redden valt. Ik denk, ja, maar hoe moet ik dat doen? Eruit zien te blijven. Op een gegeven ogenblik ging de kantoor weer open. En er kwam die kleine Nederlandse NSB'er kwam binnen. Ging tegenover me zitten en belde om nog een wagen. Omdat ze niet dachten dat er zoveel mensen daaronder gedoken waren. Hij liet de deur openstaan en toen hoorde ik die man die de leiding had spreken met een Weens accent. Ik denk, dat is mijn kans. Want u kwam ook uit Wenen. Want ik kwam ook uit Wenen. En dat hoorde ik. Even later komt hij binnen. En toen kreeg ik wel de indruk dat hij voelde dat ik er ook bij hoorde. Zo, zegt hij, jetzt bist du aan de rijen. Ik stond op en zei op een eigenlijk luchtige toon, Sie sind Wiener, ich auch. Als genageld bleef die man daar staan. Ja, dat had hij niet verwacht, hè. Toen hij weer een beetje tot zichzelf kwam, zegt hij, Ausweis. Ik gaf hem mijn papieren. Hij keek erin, nou ja, geboren te Wenen, getrouwd met een Nederlander. En hij smeet dat ding naar mijn hoofd. En ineens zag hij die Hollander daar zitten tegenover me. In zijn huis. Nou, die man die droop af, hè. Hij deed de deur dicht en toen kwam hij op me af. Schämst du dich nicht, Judenbagage zu helfen? Du bist eine Landverräterin. Du gehörst die höchste Strafe zu bekommen. En zo ging het door. Hij was maar aan het schelden en het tieren. Maar ik zei geen woord. Ik dacht, het heeft geen zin om met die man te praten. Maar stond u niet te trillen? Ik zou het niet weten. Ik had geen gevoel. Om u heel eerlijk te waarzeggen, ik had geen gevoel. Hij liep heen en weer als een gekooid dier in het kantoor.
een gegeven ogenblik zegt hij tegen me: wat zal ik met dir aanvangen? En toen moet ik u eerlijk zeggen, op dat moment voelde ik voor het eerst grond onder mijn voeten. Zo ben je gespannen. Zo ben je helemaal van de kaart. Ik denk, wacht, ik win al een beetje terrein. Ineens bleef hij voor me staan. En keek me aan. Voor een hele tijd. Ik kreeg het idee, ja, het is misschien een idee fix van me, alsof hij dacht: hier staan twee mensen. Uit één land. Uit dezelfde stad. De een vermoordt ze, de Joden, en de ander beschermt ze. Het gezicht werd een beetje vriendelijker. Zegt hij: nou, als persoonlijke sympathie darfst du blijven. Aber wehe, wenn du fliehst. Dan nemen we de mijn man. Nou, toen was het misschien een beetje niet zo verstandig van me, maar ik kon het niet laten. Ik zeg van mijn man, blijf je met je handen af. Die heeft met deze zaak hier niets te maken. Dat is mijn zaak. Ha, zegt hij, Kees, zij niet zo bluit. Der gehört auch dazu. Nou ja, gelijk had hij natuurlijk, maar dat geef je niet toe. Hij draaide zich om, liep naar de deur, keek me aan. Ik komme terug, ob du da bist. Tot het einde van de oorlog heb ik angst gehad dat hij me nog zou komen halen. Want dan had ik het nog verloren. Maar dat is niet gebeurd. Heeft u op die 4 augustus gemerkt, gezien, gehoord dat de onderduikers werden weggevoerd? Ik heb ze alleen maar de trap af horen gaan. Want ik mocht niet van mijn stoel af. Gezien heb ik ze niet. Ik mocht niet opstaan. Dus ik heb niets gezien. En meneer Koophuis en meneer Kraal hebben ze ook meegenomen. En ik bleef achter. Meneer Gies, 4 augustus 1944. Wat heeft u toen hier meegemaakt? Ik ben toen eerst naar de Bloemgracht gegaan, hier verderop. Naar de broer van meneer Kleinman, die werkte daar. Bij de NUFA, dat is was een klokkenfabriek. En ik heb hem de zaak verteld. En toen heb ik gezegd, ga maar mee naar mij. Dan gaan we op de brug kijken wat er dus verder gebeurt. En dat hebben we dus gedaan. We zijn hier op de brug gaan staan. Met de gezichten natuurlijk daar ginds heen. En hebben tenslotte gezien dat de deur open ging. En de auto waarmee ze weggevoerd zouden worden, stond dus vlak tegen het gebouw aan. Bij wijze van direct tegen de deur. En die SD'ers die stelden zich op aan deze kant van de auto, bij de ingang van de auto, zodat we eigenlijk niet konden zien wie nou eigenlijk naar buiten kwamen. We hebben ze wel naar binnen zien gaan, dat wil zeggen de hoofden, bij wijze van spreken. Maar verder voor de rest zien, dat is het enige wat wij gezien hebben. En toen alles er dus in was, wat zij dus nog eventueel nog meegenomen hebben, zijn ze weggereden. Hier de Prinsengracht af, daar de brug, daar bij de Leliegracht en dan hier deze Leliebrug over en dan hier langs de Prinsengracht aan de Everzijde langs en zo naar de stad toe. En dat is het enige wat wij hier gezien hebben. En tegen een uur of 5 kwam eerst Ellie terug en later mijn man. De magazijnman had de sleutels van die man gekregen natuurlijk, van die Oostenrijker. En toen zei mijn man tegen die magazijnmeester: stuur eventjes je jongste bediende weg. Ga naar beneden en sluit de deur af. En dan gaan we naar boven. We zijn naar boven gegaan, naar de onderduikplaats. En gelukkig hebben ze de deur niet verzegeld. Want hadden ze die deur verzegeld, dan hadden we er niet meer in gekund. Hè. Maar ik had een duplicaatsleutel en ze was gewoon afgesloten. En wij naar binnen. Nou ja, het schouwspel wat we daar zagen was
ontzettend. Alle laden, alle kasten opengemaakt, hè. Alles op de grond gegooid. En ja, daar zagen we dan het dagboekje, het oranje geruite dagboekje van Anne liggen. Hier in deze kamer van Anne, In deze kamer van Anne. waar we nu staan. Ja. Ik zeg, kijk, Ellie. Ze raap het op. Ja, je bent eigenlijk half nog van streek. Met de angst dat die Oostenrijker weer beneden zou komen. En als die je dan in de onderduik plaatsvindt, nou ja, dan ben je natuurlijk helemaal verloren, hè. Ze raapten het op. Ik zei, ja, die andere dingen moeten we ook meenemen. Enfin, we hebben alles maar bij elkaar gedaan, zoveel als we konden. Mijn man nam de bibliotheekboeken mee, die hij iedere week bracht. En ook nog boeken van meneer Dussel. En natuurlijk toen weg. Maar alles konden we niet meenemen, dat was te veel. Eerst ging de magazijnmeester weg, toen mijn man, toen Ellie en ik het laatste, want ik moest de deur afsluiten. En toen liep ik hier door die wasruimte, zogenaamd de badkamer. En aan de kapstok hing Annes kapmanteltje. Ik zag het en ik griste het eraf en nam het mee. Wat heeft u toen met het dagboek gedaan? Toen we beneden kwamen, stonden Ellie en ik. Ik zei, ja, wat nou? Toen zegt Ellie, jij bent de oudste, jij moet het maar bewaren. Ik zeg, goed. Toen heb ik het in mijn bureaula gedaan. En de bureaula niet afgesloten, gewoon opengelaten. En het daar laten liggen. Gelukkig heb ik mijn nieuwsgierigheid kunnen bedwingen om er niet in te kijken. Want had ik dat gedaan, dan had ik het dagboek moeten verbranden. Want Anne had genoteerd waar wij gedurende de oorlog de mensen bezochten, waar we heen gingen. Zaterdag 7 november 1942. Lieve Kitty, wie anders dan ikzelf zal later deze brieven lezen? Wie anders dan ikzelf zal me troosten? Want vaak heb ik troost nodig. Ik ben zo dikwijls niet sterk genoeg en schiet meer tekort dan ik voldoe. Ik weet het en probeer altijd weer, elke dag opnieuw, me te verbeteren. Je, Anne. Van de 8 bewoners van het achterhuis heeft u nooit iets Daar gehoord? hebben we nooit iets gehoord. Die zijn naar Westerbork getransporteerd. En later met het laatste transport naar Auschwitz. En daarna gingen Anne en Margot naar Bergen-en-Belsen. Ziek en half verhongerd. Wanneer hoorde u, dat was dus na de oorlog, wel iets? Het eerste hoorde mijn man eigenlijk. Want die zat op het Centraal Station. De mensen. Ik heb toen aan iedereen gevraagd, of aan iedereen en velen gevraagd of ze dus de familie Frank kenden. Otto Frank kenden. Of zijn vrouw. Maar een hele tijd heb ik dus altijd als antwoord gekregen, nee, ik nooit gehoord. Niet gezien of wat ook. Tot een moment heb ik gehoord dat, ja, ik heb Otto Frank gezien en die komt terug, die is onderweg. En toen ben ik dus naar huis gegaan en heb het haar verteld. Toen kwam mijn man thuis en toen zei hij tegen Otto mij... Frank komt terug, hoor. Ik Was heb zeker. een goede boodschap voor je. Otto Frank komt terug. En dat was zo'n eigenaardig moment. Het ogenblik dat mijn man het zei, keken we naar buiten en meneer Frank liep langs het raam. Hij belde aan. Nou ja, die begroeting was natuurlijk geweldig. Het eerste wat ik eigenlijk vroeg, ik zeg, Edith, die komt niet meer terug. Maar op de kinderen heb ik hoop. En toen bleef meneer Frank 7 jaar bij ons wonen. Maar ik had, zoals u weet, de dagboekgeschriften in mijn bureau liggen. En we gingen weer gewoon naar kantoor, meneer Frank en ik. Maar ik sprak niet over die boeken, want
Dat was het dagboek van Anne. Ik wilde het haar geven. Daar had ik me zo op verheugd. Dus ik zei niets. Maar na verloop van, ik geloof van 1,5, 2 maanden, kregen wij een bericht van een verpleegster die tot het laatste ogenblik bij Anne en Margot in Bergen-Belsen was geweest en erbij was geweest dat ze stierf. En die schreef ons dat ze niet meer terugkwamen. En toen heb ik mijn bureau opengemaakt, heb de boeken eruit gehaald en heb ze aan meneer Frank gegeven met de woorden: dat is de erfenis van uw dochter. Hij nam ze op, ging naar privékantoor en na verloop van een uur belde hij me: Miep, ik ben voor niemand te spreken. Ik zei, daar heb ik voor gezorgd. Ja, en toen nam hij ze mee naar huis en hij tikte gedeeltes over voor zijn moeder in Basel. Die vertaalde hij. Hij vertaalde ze eerst in Duits natuurlijk, want ze kon geen Hollands lezen. En dan riep hij altijd: Miep, kom toch eens hier en kijk eens wat ze heeft geschreven. Ik kon niet. Ik kon het niet lezen. Ik had de angst. Het was te pijnlijk voor me. Ik zei, ja, ik kom wel straks, hè. En zo heb ik het eigenlijk altijd van me afgeschoven. Het boek kwam uit. Hij zegt, Miep, je moet het lezen. Heus, je moet het lezen. Kon niet. Enfin, bij de tweede druk, toen heb ik gezegd, nou, ik wil het lezen. Maar dan, als ik helemaal alleen was. En toen heb ik het gelezen. En het woord, het viel me mee, vind ik niet zo op zijn plaats. Maar er kwam iets binnen. Zoiets moois. Zoiets warms. Toen, dat was heerlijk. Toen kende ik Anne weer. Toen was ze weer heel dicht bij me. En niet op een nare manier, op een droevige manier zoals ik me dat had voorgesteld. Ze schreef natuurlijk droevige dingen in het dagboek, dat wel. Maar het sprak me zo aan, weet u. Ik was er gelukkig mee dat ik het had gelezen. En zei Frank, zie je nou wel? Het is goed dat je het nou hebt gelezen. Het dagboek is Anne. Het dagboek is Anne, ja. Toen kende ik haar helemaal. En het was niet vreemd voor me. Mevrouw Gies, we zijn dit gesprek begonnen met de laatste regel van het laatste hoofdstuk uit uw boek. Er gaat geen dag voorbij dat ik niet om hen treur. Nu, aan het slot van deze uitzending, staan we op de vliering van het achterhuis. Ik zou u willen vragen, wilt u de eerste 2 alinea's uit uw boek voorlezen? Ja, dat wil ik. Ik ben geen held. Ik sta aan het eind van een hele lange rij goede Nederlanders. Die hebben gedaan wat ik heb gedaan. Of meer, veel meer. Gedurende die donkere, vreselijke jaren die ver achter ons liggen. Maar in het hart van degenen onder ons die ze hebben meegemaakt aanwezig blijven. Als de dag van gisteren. Er gaat geen dag voorbij of ik denk aan wat er toen is gebeurd. Meer dan 20.000 Nederlanders hebben in de jaren Joden en anderen die moesten onderduiken helpen verbergen. Ik droeg mijn steentje bij, evenals mijn man. Het was niet genoeg.